Lieflui, bij die laatste liefdesoproep wil ik eigenlijk nog graag wat langer stilstaan. John is er nu niet. John doet nog volop mee in het college, maar dan van achter een scherm, digitaal. Fysiek aanwezigheid is helaas niet meer mogelijk, maar ik weet zeker dat hij volop meeleeft en meekijkt. Aan John hebben we ook te danken dat we dit jaar, 2026, een prachtig Maastrichtjaar zullen vieren. Met alle liefde voor de stad die daar tot in uitdrukking komt. En alle verbindingen die we in de stad ook proberen te leggen. Maar ik zou het leuk vinden om samen met u, en ik nodig het college daar ook graag toe uit, om toch een monumentje, een muzikaal monumentje voor hem te maken. Dus kom er even bij staan. En ik denk dat u, nee dat weet ik helemaal zeker, u gaat dit meteen herkennen en u gaat spontaan meezingen, want de tekst komt ook op het scherm. Maestro! Op het friedhof op een baak, zegde Johnny vandaag, voor de schoens dat weer Maastricht gegeven heeft. De honderden na drie, de roeit en zo van mij. Ik weet zeker dat ik dat nooit meer vergeet. Die goeie jaren hij gehad, soms een vlek op zijn kravat. Geen frietje mayonaise, die kunt echt Maastrichter grijs. Op het friedhof, op een bank, zegt de Johnny, nu we daar. Voor het schoens dat heer Maastricht gegeven heeft. We kunnen hier lang erover praten, maar gij is echt verlaten. Daarom zeggen we nu samen John merci. Heel veel dank voor al die werk, houd de toes een beetje sterk. Het stadhuis dat winkt nu samen John adien. Op het friedhof op een bank, zegt de Johnny heel veel dank. Voor het schoens dat hier Maastricht gegeven heeft. Kun al honderden naar twee, de roeit u dat zo van mij. Ik weet zeker dat ik dat nooit niet vergeet. Heel goeie jaren hij gehad, soms een vlek op zijn kravat. Geen frietje mayonaise, die gezegd Maastrichter grijs. Op het friedhof, op een bank, zegt de Johnny nu bedankt. Voor het schoens dat hier Maastricht gegeven heeft.